tegenwoordig toch geen groot geheim meer. Mijn naam is John Peterson. En we hebben een plan dat te maken heeft met wat kostbare diamanten. Zijn jullie bereid om een handje te helpen? We kunnen zeker wat extra spierkracht gebruiken vandaag. Dus word lid van de Red Index. Howdy vrienden. Was fühlt euch denn in unser Geheimversteck? Naja, so ein großes Geheimnis gibt es heutzutage wohl nicht mehr. Ich bin zo'n weg. Ik ben hier vlak achter. Volg de geheime doorgang naar de diamantmijnen. Blijf doorlopen. Aber ihr seid auf dem richtigen Weg. Ich glaube, ihr habt das Potenzial. Warte mal. Was? Nicht schon wieder diese stinkenden Kerlen?